Welkom in Marta's atelier. Ik wil het in deze video hebben over warme en koude kleuren. Wat zijn nu de primaire kleuren op de kleurcirkel? Dat is geel, dat is blauw en dat is rood. Primaire kleuren, dit wil zeggen dat deze niet gemengd kunnen worden. Je kan geen geel, blauw of rood mengen. Wat je wel kan mengen, dat zijn de secundaire en de tertiaire kleuren. Dus de secundaire, dat zijn oranje, violet en groen. En daartussen heb je telkens een tertiaire kleur. Geel, dit is het warmste kleur op het kleurwiel of kleurcirkel. Al naar gelang je van het geel weggaat, het zij naar links hier naar rood, het zij naar rechts naar blauw, dan worden je kleuren koeler. Als je blauw bij een kleur voegt, dan wordt je kleur koeler. Als je bijvoorbeeld van geel naar oranje, naar rood, naar violet gaat, dan voeg je daar steeds een klein beetje minder geel aan toe, tot hier aan het rood-violet. Hier wordt een klein beetje blauw toegevoegd en dus worden je kleuren alsmaar kouder. Als we nu kijken naar de andere kant, hier is reeds een klein beetje blauw aan toegevoegd en wordt er meer en meer blauw aan toegevoegd tot je uiteindelijk aan blauw komt, blauw-violet, violet en rood-violet. Wat zijn nu de koele kleuren? Wel, je zou kunnen zeggen, als ik hier een lijn trek, dat vanaf rood en ik trek een middenlijn door de cirkel heen tot aan mijn groen-geel, dat zijn allemaal warme kleuren. Dit zijn hier allemaal de koelere kleuren. Wanneer ik nu begin met rood, dit hier is Alizarine Crimson en dit hier is cadmium rood medium. Als ik hier nu Alizarine meng met wit, en ik meng cadmium rood met wit, en ik plaats die nu naast elkaar, dit is hier Alizarine. En dit is ons cadmium. Dan zie je dat die twee roden van elkaar verschillen. Dat de Alizarine kouder is dan het cadmium. Nu, hoe komt dit? In deze kleur, het cadmiumrood, zit een ietsje van geel. In de Alizarine zit een ietsje van blauw. Dit wil zeggen, wanneer er wat geel in zit, is de kleur warmer dan wanneer er wat blauw in zit.
neem ik dan ceruleumblauw en ultramarijnblauw. En ik voeg daar wit bij. Ik neem wat ultramarijn. Voeg daar eveneens wit bij. Wanneer ik ze nu naast elkaar plaats, dan zie je dat het ultramarijn kouder is dan het ceruleum. Want in het ceruleum is er wat geel. In het ultramarijn is er wat rood. Dus aangezien geel warmer is dan het rood, is mijn ceruleum warmer dan mijn ultramarijn. Als ik nu geel neem, dit is cadmiumgeel licht en dit is citroengeel. Ik voeg daar opnieuw wat wit bij. Bij citroengeel voeg ik ook wat wit. Ik neem wat van het cadmiumgeel. En ik voeg daar dan, of hiernaast zet ik citroengeel. Dan zie je opnieuw dat mijn cadmiumgeel warm is en mijn citroengeel is wat kouder. Is zelfs naar de groenachtige kant, omdat daar een klein beetje blauw in zit. Dus iedere keer wanneer er wat blauw in een kleur zit, dan betekent dit dat de kleur wat kouder is. Het is heel belangrijk dat je weet welke de ondertoon is van je kleur. Een ondertoon wil zeggen, als ik dus bij mijn cadmium wat wit toevoeg, dan zie ik dat mijn cadmium een klein beetje neigt naar het oranje. Dit wil zeggen dat er in dit rood wat geel zit. Als ik mijn alizarine meng met een klein beetje wit, dan zie ik dat dit hier neigt naar rood-violet. Dus hier zit een klein beetje blauw in. Wil ik nu bijvoorbeeld een heel mooi en puur violet maken, dan kan ik alizarine mengen met ultramarijn. Voeg ik daar een beetje wit bij om te zien welke kleur dit geeft. Dan zie je dat dit een heel mooi
violet geeft. Stel nu dat ik cadmium had gebruikt en ik voeg daar hetzelfde blauw bij. Plus een klein beetje wit. Dan merk je dat ik een veel doffer violet krijg dan bij mijn eerste menging. Nu, soms wensen we ook een doffere kleur, dus dat is wel goed om te weten natuurlijk. Maar hoe komt dit nu? Wel, hier zit rood in en hier zit blauw in. Dus je hebt blauw met rood, rood met blauw. Het zijn twee koele kleuren en die geven een mooi fel paars of violet. Als ik echter dit cadmiumrood meng met mijn ultraviolet, ik heb hier rood met geel en hier heb ik blauw met rood. Dit wil uiteindelijk zeggen dat ik geel, rood en blauw meng, wat dan mijn kleur gaat neutraliseren. Dus om een neutrale kleur te krijgen, kan je de primaire kleuren gaan mengen. Dus ik kan hier bij mijn violet het doffere violet plaatsen en het fellere violet. En dit kan je uiteindelijk voor alle kleuren van het kleurwiel of de kleurcirkel. Stel, ik wil een mooi fel oranje bekomen, dan moet ik een warm geel met een warm rood gaan mengen. Dus ik meng nu cadmiumrood met warm geel of mijn cadmiumgeel. Doe ik nu hetzelfde met dit citroengeel. Dan zal je zien dat dus mijn oranje iets doffer geworden is. Omdat je immers geel plus een beetje blauw plus een beetje rood mengt. Dus je krijgt opnieuw een neutraler kleur. Als ik ze nu hier plaats. Dus je ziet echt wel heel goed het verschil. Als ik nu een warm geel en een warm blauw meng, dan krijg ik een mooi warm lentegroen. Als ik daarentegen een koelblauw neem en ik moet hier
eventjes bijtanken. Dus dit is lemon yellow of citroengeel. En ik voeg dat bij mijn code blauw. Dan krijg ik een heel fel donkergroen. Voeg daar een klein beetje wit aan toe. En je ziet, dit is een groen die naar blauw neigt. Het is dus zeer belangrijk dat je weet welke kleur er nu in je tubus zitten. Zijn het warme kleuren, zijn het koude kleuren? En om het echt heel goed te zien, dan voeg je het liefst altijd een klein beetje wit toe, zodanig dat je de ondertoon ziet van je kleuren. Ziezo, dit was een beetje uitleg over koude en warme kleuren en hoe je een ondertoon van je kleur kunt bepalen. Hopelijk vonden jullie dit interessant, kunnen jullie dit toepassen in je eigen werk en hopelijk tot in een volgende video. Dag!